Hallo, dit is Dim van tabletworld.nl en we gaan in deze korte video even kijken naar de buitenkant van deze tablet. Dit is de Acer Iconia A500. De tablet met een dual core processor erin en draaien op Android Honeycomb 10.1 inch. Als we naar de onderzijde kijken, dan zien we daar als enige een aansluiting voor een dock. Misschien nog wel een extern toetsenbord. Kijken we naar de zijkant, dan zien we van rechts en links een kleine HDMI aansluiting, een koptelefoon aansluiting en de aan-uit button. Die zit dus bij de Acer aan de zijkant, bij de Zoom zat hij aan de achterkant. Aan de bovenkant hebben we de geluidsregeling, de volumeknop op en neer. Klein knopje om het scherm vast te zetten in een bepaalde stand, zodat hij niet bij het bewegen van het tablet heen en weer gaat. Hier zit het klepje met het voordeel van de Acer boven de Zoom, want die hierachter zit, werkt niet erg soepel, maar dat hoeft ook helemaal niet. De mini SD kaart kan hierin. Kun je netjes afsluiten. En aan de andere zijkant zien we de ingang voor de stroom. Er kwam een melding binnen, een stickertje met het modelnummer en dergelijke. Een micro USB om de data van en naar de computer te slepen. En een volwaardig USB aansluiting waar we bijvoorbeeld externe harde schijf en dergelijke op aan kunnen sluiten. Zodat je filmpjes kunt transporteren. En hier zien we de reset mogelijkheid waarmee je met een paperclip of dergelijks tablet kan resetten. Gaan we naar de achterkant. De achterkant is geborsteld. Ja, wat is het eigenlijk? IJzer, staal, aluminium. Het ziet er heel mooi uit. Voelt lekker aan. Is ook ruw, zodat je de tablet makkelijk in de hand kan houden. Dat het er niet in één keer afglijdt. Even het midden het Acer logo. Geen Google vermelding. Hierboven zie je nog net het klepje van de... waar de SD-kaart in gaat. Hier hebben we de camera met een enkele LED-flash erboven. Camera is 5 megapixel. Aan de onderkant zien we even achter links en rechts een tweetal boxen voor het geluid. Uitstekend geluid overigens. De Dolby in deze tablet, dus je kunt het ook nog een beetje regelen ook. Aan de voorzijde zien we aan deze kant een frontcamera, 2 megapixel om te kunnen videobellen en dergelijke. En ja, dat was het wel zo'n beetje. Ik moet zeggen dat het geheel er netjes uitziet. De achterzijde loopt mooi rond tot op de voorzijde, gaat mooi over in het glas van de voorkant van het scherm. Dat ziet er heel mooi uit. Gewicht is aan de zware kant. Het is zo'n tussen de 700 en 730 gram. 700 gram voor de wifi is deze. En 730 voor de 3G uitvoering, de 501 die nog uit moet komen. Ja, wel aan de zware kant, maar voor de rest goed te gebruiken. In het andere filmpje zullen we eventjes ingaan op de binnenkant van deze tablet. De A500 Iconia Tab van Acer. Dat was hem.